Ja, ik zeg altijd veel seks. Maar dat maak ik geen grapje, dat is belangrijk. Okay. Hallo jongens, wat tof dat je weer kijkt. Dit wordt een redelijk eenvoudige video waarin ik laat zien hoe makkelijk of moeilijk het is om op je gezondheid te letten als je op reis bent. Zeker als je een hectisch schema hebt en niet alles zelf in de hand hebt. Ik laat je zien wat ik tegenkom en welke keuzes ik maak. Voor een hele leuke klus ben ik de afgelopen 4 weken in 4 verschillende landen geweest. En morgen is de 5e en laatste trip naar Stockholm. Het is voor een YouTube-serie die ik samen met Sophie Milsink, Tony Jr. en Nessim van Supergaande opneem. En de eerste aflevering staat al online. Die staat nu hier en in de beschrijving. Ga dat vooral checken. Laat me weten wat je ervan vindt. Ga ik nu op pad? Let's go! Nou, Marije is weer eens goed voorbereid. Ik weet dat jullie dat stom vinden. Maar ik dacht dus even heel handig bij de Albert Heijn to go te gaan om nog even wat te halen. Gezonde snackjes. Maar daar kan je alleen door als je zeg maar met je OV-chipkaart incheckt en zo. Maar ik moet daar niet door, dus dat gaat niet. Dat is niet handig. Niet handig, nee. Waarom ben ik hier eigenlijk? Ja, dat vraagt iedereen zich af. Zeg eens wat leuks, Max. Ik weet niet waarom ik hier ben. Ik heb nog een paar minuten voordat ik bij mijn agency moet zijn, dus ik trek nog even een sprintje naar een appie. Goede voorbereiding is halve werk, toch? Ik ben in mijn hotelkamer aangekomen. Het is inmiddels bijna 11 uur. Ik heb eigenlijk de hele avond verder gewerkt hier. Morgen gaat mijn wekker om 4:50. Dat betekent dat ik niet genoeg slaap krijg. Oh, dus mijn experiment gaat nog niet zo heel erg goed. Het was dan ook niet de bedoeling dat ik het allemaal perfect zou uitvoeren. Maar om te zien wat ik tegen zou komen. Maar, nou ja. Wat zit ik eigenlijk nog te lullen? Ik ga slapen. Doeg! Goedemorgen, het is de appel zat verstopt in mijn mouw. Het is 5:55, ik moet om 5:30 beneden zijn. Time management. Geen stress in de ochtend dus. Ik zet mijn wekker eigenlijk altijd 5 minuten voordat ik hem eigenlijk zou moeten doen. Want die 5 minuten slaap extra, ja, daar merk je toch niks van. Maar 5 minuten extra rommeltijd is super fijn. Dus... let's go! We zijn aangekomen in Stockholm. Ja, ik voel me wel goed. Net ook weer een lekker volkoren broodje met avocado gegeten en kaas. Dus ik ben echt right on track gewoon. En ik ben in Stockholm en daar word ik ook heel blij van. Nou, Stockholm is dus heel erg leuk. Ook heel erg koud. En ik ben kapot. Het is nu 6 uur. We hebben de hele dag gefilmd. Heel druk, veel stress. Ik heb dus ook sinds 11 uur niks meer gegeten. Dus dat is niet zo heel healthy. Ik ga nu maar wat nootjes eten. En dan gaan we zo uit eten, geloof ik nog. En dan ga ik echt even mijn rust pakken. Want als het me lukt een kleine compilatie te krijgen van de beelden van Stockholm, dan komt hier nu een editje. We zijn in de Airbnb van de crew en er is pizza besteld. Fucking lekker natuurlijk. Yum. Yes, nog meer choppings. Waar is chocola dan? Ja, dat valt best wel mee, hè? Ja, man. Als je zo kijkt. Oh, die is zo lekker. Oh, ja, is dat lekker? Wie heeft er zin in? Doe het. Milkchoklad. Kijk, nostalgie. Het is tijd om te shoppen. Shoppen. Het is 10 uur. Ik ben niet meer scherp en dat ben ik zelf ook niet. Het voelt alsof het 2 uur 's nachts is. En ja, slaapjes tijd. Kijk je dat op beeld? Nee. Wat? So checking you out. Oké. Ik was gewoon zo aan het lopen, zo. Oké, ik mag er dus nog wezen op mijn oude dag. Zo. Goed geslapen? Wat jij, Robert? Oh, heerlijk geslapen. Ja? Ik heb er zin in vandaag. Ja? Ja, jij hoeft het water niet in. Precies. Ik misschien wel, misschien niet. We moeten een tegenprestatie doen. Degene die de challenge zeg maar heeft verloren met alles wat we hebben gefilmd de afgelopen weken. Ja, die tegenprestatie is nogal heftig. Maar goed, we gaan nu ontbijten. Ik heb een appeltje voor onderweg. Weer het ijskoude weer in. Hey, heb jij nog tips voor gezond op reis gaan? Gezond op reis? Hoe je gezond blijft als je op reis gaat. Waterfles?
Waterplus. Goeie. Idee? Ja. Want die kan je ook vullen tijdens het. Als je slim! En economisch verantwoord. Of ja. Plastisch. Nee. We zijn er al. Ben jij het huis in maar? Nee. Ga ik even. Oké, nou tot zover de tip van Robert. Of heb je nog meer tips? Nee, niet op het moment. Oké. Nee. Nou, toch waardige toevoeging. Dankjewel. De prachtige ontbijttafel. Goed verzorgd, jongens. Kijk, en in Zweden hebben ze dus heel veel van dit soort tubes. Met vlees en kaas en kaviaar en zo erin. Echt, ze doen alles in tubes. Het is het niet. Heel bizar. Huh? Het is het niet. Vind je niks? Nee, dat kan had ik je ook wel kunnen vertellen. We zijn in de ongerepte natuur van Stockholm. Koekoe! Dat denk ik dat jullie allemaal heel anders zo doen. Het gaat niet goed met de mensen. Hey Tony. Ja, liefie. Jij bent heel vaak op reis, hè? Hoe blijf je gezond? Wat is jouw ultieme tip? Ja, ik zeg altijd veel seks. Maar dat maak geen grapje, dat is belangrijk. Okay. Toch een beetje gezond eten. En gewoon slapen wanneer je moe bent. Ja, jij slaapt echt altijd overal, ieder kwartiertje dat je vrij hebt. Ja, hè? Ja, dat is echt zo. Ik vind dat zit zo in mijn wonderlijk. Systeem. Ik kan nu gewoon even hier op een zak even 20 minuutjes liggen. Maar dat is gewoon lekker. Hier zo. Nou, ik ben niet een goed voorbeeld voor een gezond iemand. Maar omdat ik gelukkig ben, is het wel weer gezond. Oh, dat vind ik een mooie. Ja. Ja, schitterend. Oh mijn god, we zitten hier in een restaurant dat je denkt van ah, hier kan je sowieso geen gezonde maaltijd scoren. Hi. Dit is echt crazy town, alsof we op de kermis zijn ofzo. Maar we zitten dan wel in de salad hut. Of zo. Wat een gezelligheid, jongens. Dit is après-ski. We krijgen gewoon een salade als voorgerecht om te delen. Een soort van free starters. Wie durft het aan? Ik niet. Nee, hè? Kijk even hoe mooi. Jullie zien er ook goed uit, jongens. Dank je. Nou, ik heb een heerlijke rode curry gegeten. Heb jij nog tips voor gezond te blijven als je heel veel op reis bent? Nee, dan moet je gewoon de hoop opgeven en tegen jezelf zeggen, het gaat gewoon niet. Nee, tips. Ja, regelmatig denk ik, regelmatig tijdstippen eten. En gewoon je niet mee laten slepen door gekkigheid. Gewoon wel bij jezelf nadenken van tevoren, wat vind ik zelf gezond? En dat gewoon eten in plaats van... En dat is ook precies wat jij doet natuurlijk, altijd. Oh, zullen we het er even niet over hebben? Je denkt misschien dat ik in een bar dancing sta met deze muziek, maar niets van dat is waar. Het is 6:30 en we staan op het airport van Stockholm. En ik heb een gewoon theetje genomen. En een brood. Ik ben niet scherp. Zo, iemand is wakker. En een broodje met avocado. Heel lekker. Nou, doe eens scherp. Ja, oké. We gaan dus weer terug. Kortom, mijn reis zit erop. Toen was ik thuis en voelde ik me eigenlijk wel prima. Ik moet wel zeggen, ik heb echt wel te weinig groenten gegeten de afgelopen dagen. Op zich heb ik het redelijk gedaan, denk ik. Ik heb wel wat vitamine en mineralen binnengekregen door avocado's en noten. Ik heb elke dag een stuk fruit gegeten, maar dat kan absoluut beter. Even kijken hoeveel stappen ik heb gezet. Dinsdag 12.000, dat is prima. Woensdag maar 3500. Oh, dat is slecht! We hebben ook echt heel vaak in de taxi gezeten die dag. Heb jij nog tips om gezond te blijven terwijl je veel op reis bent? Laat me dan even weten in de comments. Ik ben heel benieuwd naar jullie suggesties. Ik wil jullie weer bedanken voor het kijken en ik zie jullie volgende week. Bye bye!